Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en p2pfinance.nl. Ik ga het hebben over mijn account in Neo Finance en ik ga het dan eventjes laten zien hoe het erbij staat in de open markt en hoe ik daar dan naar kijk. We gaan even naar mijn account. Dit is mijn account. Even een korte uitleg. Ik heb 5481 euro heb ik cash. En je ziet hier de open markt. We zitten op het tabblad investeren en hier markt. En je ziet deze groene, dat is een lening die gevraagd is en waar ik, en dat zie je aan dat A'tje, waar ik 75 euro automatisch heb ingezet. Nou, hoe zit dat dan? Je kan automatische investeringen ingeven. Je geeft dan precies aan van nou, als een lening komt die aan een bepaalde voorwaarde voldoet. En dat kan over de lener gaan, dat kan over zijn inkomen gaan, dat kan over zijn verleden gaan, over of hij samenwoont met anderen of niet. Van alles nog wat, kan je helemaal uitkiezen. Van, nou, als al zo'n lener komt, dan wil ik meedoen. Nou, deze lener voldoet daaraan en dus is automatisch 75 euro ingezet in die lening. Je ziet, hier zijn een heleboel leningen waar dat niet gebeurde. Nou, die vallen daar dus uit. Nou is het zo dat dat niet betekent dat het dus slechte leningen zijn. Alleen ik heb die zodanig automatische investeringen ingegeven dat ze niet naar boven komen. En nu heb ik veel geld cash. Dus wat ik kan doen, en het heeft een extra gevaar in zich, maar ik kan dus nu gewoon kijken naar deze lening, een C-lening, hoog risico, 22% rente maar liefst. 9100 euro en dan wil een 60 maanden, dus een 5 jaar afbetalen. En dat gaat om een 25-jarige vrouw, alleenstaand. En zij heeft nog maar net een baan en ze verdient onder het gemiddelde van het loon literaal. Dit is dus voor mij eentje die niet automatisch erin komt, want ik geef geen leningen automatisch aan zo'n iemand. Ten eerste onder de 28. Onder 28 vind ik al een beetje lastig. Ten tweede, nog geen jaar het werk. En het loon is er al onder. Plus, ze heeft een slechte betaalhistorie. Ja, dat is allemaal in 2019, 2020 geweest. Ja, dat is voor mij dan een punt. Ik zeg, ja, nou, sorry, liever niet. Nou, dan kan je zeggen van, ja, maar je hebt zoveel geld vrij. Zou je dan niet? Nou, oké, dan kan je zeggen van, oké, dan ga ik toch nog iets beleggen. Maar dan moet je helemaal zelf bepalen. Maar je neemt nu wel, ik neem nu wel meer risico dan dat ik eigenlijk had willen nemen. Want ik heb met die automatische investeringen precies ingegeven, dit is het risico wat ik wil nemen, dan ga ik er gewoon blind in. In dit geval zijn er wat dingen, dan denk ik, ja eigenlijk niet, maar laat ik gewoon maar eens 20 euro investeren, want ik heb geld zat daarop staan en anders duurt het helemaal zo lang. Nou oké, nou hopen dat het goed gaat, want ja, het is toch een risico, maar de vorige keer heeft ze betaald uiteindelijk en ja, het is toch 22%. Nou zie je hier C-min, nou dat zijn helemaal diep triest hoogrisicoleningen. Daar geeft Neo Finance zelfs geen garantie op. Die garantie van Neo Finance stelt in de meeste gevallen niet zoveel voor, maar hier doen ze dat niet eens. Nou, we gaan eens kijken. 25% rente, 60 maanden looptijd, 8700 aan gevraagd geld. Het gaat om een man, alleenstaand, alleen middelbare school, maar hij heeft wel 2 afhankelijke personen. Hij verdient 1200 en 1 tot 2 jaar en de schuld, ja, die heeft al heel veel keren is hij te laat geweest. Dus hier, ook hier neem je dan wel een flink risico, geen enkel ding. Nou, ook hier zou ik dan nu kunnen zeggen van oké, ik zet 20 euro als minimum, daar zet ik dan in. Maar ook hier weer veel meer risico dan dat ik normaal zou nemen. En ja, dan ben ik blijkbaar nu in een dag in een mood dat ik zeg, oh, ik pak het risico wel. Normaal gesproken zou ik dit dus gewoon niet doen. Het is dus echt wel risicovol. Nou, hier 10.000 euro maar liefst, ook weer 60 maanden, 25-jarige man, niet eens de middelbare school volgemaakt, nog maar 4 tot 12 maanden het werk, een enorme schuld. Nee, dat niet. Hij heeft nog nooit schulden gehad. Maar waarom is dit dan ook zo'n hoog risico? Nou, dat heeft alles te maken met het feit dat hij geen enkele opleiding heeft. Nou, en wat is dan zijn inkomsten? Ja, hij heeft wat werk en daar verdient hij een eigenlijk vrij hoog inkomen mee. Dat is wel gek hoor, want sommige mensen hebben een hele goede opleiding en dan verdienen ze
minder dan gemiddeld. En hij heeft helemaal geen opleiding en hij zit op 1170 euro. Dat is opmerkelijk. Ik doe het niet. Deze laat ik dan lopen. En dat is mijn keuze. Hè. Dus het is helemaal niet dat het... Jij zou kunnen zeggen, ja, maar 25% wil ik hebben. Deze laat ik lopen. En je ziet dan hier aan dit oogje dat ik het gezien heb. Hier een C, 22%, 72 maanden die daarover gaat doen. Een 20-jarige vrouw, nou, dat is heel jong. Nog maar net werk, ondergemiddeld. Heeft nog nooit een lening gehad. Ja, die neemt wel een risico. Stel je voor dat ze het werk kwijtraakt. Nou, hiervan zeg ik, oké, ik ga het toch wagen. Een gokje, 22% is de rente. En dan heb ik die. Dus nogmaals, eigenlijk zet je automatische investeringen in. Daar ga je heel goed over nadenken. Van wat wil ik nou precies voor leningen aan wie uitzetten? Dat bepaal je zelf, maar denk daar goed over na. Dat is heel simpel. Maak automatische investering en volg gewoon de invulinstructie. Zit ook in de cursus die ik heb gemaakt verwerkt. Dat is wat je moet doen. En dan maak je daar gewoon 20 tot 30 verschillende automatische investeringen van. Zo moet je het uitsplitsen dat je precies dit wist welke we hebben en de rest niet. Dat heb ik ook. En dan kan je, als je dan veel geld erop staan en het wordt niet allemaal allemaal belegd, dan kan je nog zeggen van, oké, ik wil af en toe wel wat meer risico nemen. Maar heel duidelijk, dit soort risico's neem ik dus niet als er gewoon al het geld belegd is. Of dat maar 100 euro staat. Dan heb ik zoiets van, nou laat die automatische investeringen maar doen. Ik heb vanwege de vakantie duizenden euro's erop gezet. En ja, die worden maar niet in leningen gezet. Dus vandaar dat ik nu even ietsje meer risico neem ten opzichte wat ik normaal zou doen. Dat zie je dan nu hier. Ik hoop dat dat goed uitpakt. Kijk ik naar mijn rendement van de laatste tijd, dan zie je dat de rendementen zonder herinvestering ongeveer 10,5% zijn. 10,58 om precies te zijn. En met herinvestering zit ik op 13,54%. Wat is dan die herinvestering? Deze leners moeten iedere maand op basis van annuïteiten zowel aflossing als rente betalen. Nou, met die aflossing ga je gewoon weer herbeleggen. Dan blijft het account gewoon bestaan. De rente kan je kiezen. Ga je die opnemen? Dan ga je rentenieren. Of ga je die ook terugbrengen? Nou, ik breng die rente ook weer terug. En ik krijg op dit account al meer dan 1000 euro rente per maand. Dus 250 euro per week komt er al gewoon bij, die ik weer in nieuwe leningen kan zetten. Dus mijn account groeit gewoon 1000 euro minstens per maand al vanuit het rendement wat ik herinvesteer. Daarnaast ben ik nog steeds geld aan het overmaken. Dat zal nu eventjes stoppen totdat het bedrag een stuk minder is. Om het account te laten groeien, want mijn doel is 250.000 euro die ik in leningen heb staan. En dan heb ik 10,5% rendement, dus zeg even 10% rendement. Dus 25.000 euro die ik dan aan rente ontvang en die ik dan ga gebruiken om er onder andere van te leven. Dus vandaar dat ik dit nu zo doe. Het is mijn pensioenvoorziening, privé pensioenvoorziening. En daar ben ik nou op weg. Dat moet dan over een jaar of 8 moet het zover zijn. Dit geld wat er nu staat met de rendementen die ik nu heb, over 6 jaar is dat verdubbeld. Dus dan sta ik al op 215.000. Dan moeten er nog 35.000 bij, maar dat is iedere 6 jaar verdubbeling, terwijl ik nog 8 jaar te gaan heb. En af en toe stort ik nog bij. Dus vandaar dat ik er geen enkele twijfel over heb dat ik dat kan gaan halen. Als ik maar door blijf gaan, dan ga ik dat wel halen. Nou, je ziet hier de opbrengst die ik al heb gehaald, dus bijna 22.000 euro. En dat komt omdat het in het begin natuurlijk heel weinig was. En het loopt nu op. Je moet het niet rekenen als zijnde van ja, 107.000, goh, dat is wel weinig als je al jaren bezig bent. Er staat natuurlijk iets cash, daar krijg ik geen rente op. En ja, het account groeit nog steeds. Dus vandaar dat je dat niet met het hoogste bedrag moet kijken. Maar het rendement is dus 10,58% geschat zonder herinvestering. En daar ben ik heel tevreden mee. En geschat 13,5% als ik wel blijf herinvesteren. En dat ga ik de aankomende 8 jaar ook blijven doen. Heb je nog geen account bij Neo Finance? Ga dan naar www.p2pfinance.nl
en kijk daar naar verdere informatie. Als je nou denkt van ja, ik wil ook een account openen, dan raad ik je aan om eerst de cursus die op p2pfinance.nl staat, een link daar naartoe, om die te kopen. Dat is een investering, ik realiseer me dat, maar met die cursus krijg je alle antwoorden op de vragen die je wilt hebben. En als je je account opent via de link, dan krijg je 20 euro terug van Neo Finance, die krijg je op je account. Dus dan valt die investering in de cursus wel mee. Maar dankzij die cursus kan je je account snel en goed opzetten, openen, opzetten. En er staat ook in hoe je dan eventueel op termijn ook weer geld eruit kan halen. Dus het is een complete cursus, heel helder opgezet van start tot eind. En dan voorkom je dure fouten. En je kan dan snel gewoon de zaak goed opzetten. Daar wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Dan moet je ingelogd zijn voor op YouTube. En druk ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en www.p2pfinance.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!